Goedendag. Welkom in Atelier 8A, de verzamelplaats van het kunstenaarscollectief van Domburg. Het gebouw waar u zich nu in bevindt is rond 1920 gebouwd. Vanuit dit pand is de eerste telefoonverbinding met het Verenigd Koninkrijk tot stand gekomen. De oude kabel is nog aanwezig in de grond, echter wordt deze niet langer gebruikt. De ingang waar u zojuist doorheen bent gekomen is de voordeur van het appartement van de toenmalige beheerderswoning van het PTT-gebouw. Het is een mooi appartement met 6 verschillende ruimtes waar sinds 22 februari 2020 Atelier 8A officieel gevestigd is. Wij zijn een collectief bestaande uit diverse creatieve artiesten. Mijn naam is Paul Hoorweg. Als audioproducent en stemacteur neem ik u graag mee op een inspirerende reis door dit gebouw. Na elk gedeelte hoort u deze toon. U wordt verzocht om dan naar de volgende ruimte te gaan. Na de rondleiding heeft u de mogelijkheid om de ruimtes nog eens te bekijken. Gaat u mee de trap op naar boven? Dit is de hal die alle ruimtes van dit appartement met elkaar verbindt. Of niet. Alle werken in het atelier zijn te herkennen aan de naamaanduiding op ooghoogte naast het werk van de desbetreffende artiest. Ik stel graag aan u voor het collectief. Michael Johannes Kluin. Bart van Kervink. Erwin de Visser. Alina Kluin. Florine Sophie Cardon. Manon de Vos. Sydney Graf. Rudy de Jonge. Alain Bianco. Maarten Rolfs of Roelofs. Olivier Mannaerts. En ikzelf, Paul Hoorweg. Onze foto's hangen op de spiegel in de keuken. In onze tentoonstelling laten wij ook graag werken van gastartiesten aan u zien. De gastartiesten van deze keer zijn Lisette Huizinga, Hans Bobbelier, Cliff Beker, Alain Balleur en Thomas Goossen. Recht tegenover de trap ziet u de kamer met een ouderwetse kachel. Boven deze kachel hangt een blauw familieportret. De schilder Hans Bommelier beeldt zichzelf, zijn opa en zijn in Domburg geboren oma af. Komt u mee naar binnen? Deze ruimte was vroeger de woonkamer van het appartement. Herkent u de originele houten vloeren en kozijnen? Toen u deze ruimte zojuist binnenstapte, liep u langs een meesterwerk. Rechts van de deur in de nis staat onder andere een lamp in de vorm van 2 golven van 1,5 kilo massief zilver. Deze en de andere zilveren objecten zijn met de hand gemaakt door Maarten Rolfs of Roelofs. De smederij van Maarten bevindt zich in het pittoreske Poppendam, hier iets verderop op het eiland. Het houten beeldende werk wat in deze kamer staat is van de hand van Erwin de Visser. Het hout is onder andere afkomstig van 18e-eeuwse vergaande Portugese West-Indievaarders die vergingen in de Westerschelde. En houten wijnvaten waarvan het patina nog duidelijk te herkennen is in het hout. Daarnaast ziet u schilderijen aan de muur. Deze zijn gemaakt door Michael Johannes Kluin. Al zijn werken zijn voorzien van 3 stippen.
Deze stippen staan voor mijn lichaam, mijn ziel en ons universum en vormen een goede basis voor een mooi gesprek. Op deze manier creëert hij conversation pieces, oftewel werken waarover gesproken wordt. En zeg nou zelf, een gesprek over uw lichaam en een gesprek over uw ziel of een gesprek over ons universum. Dat soort gesprekken zijn zeker in deze woelige tijden de moeite waard. De deuren die aan de muur hangen met de Mondriaan-uitstraling zijn de deuren van dit appartement. Er staat geschreven Creas en het werk is gemaakt door Bart van Kervink. Gaat u mee naar de kamer rechts hiernaast? We lopen via de hal. In deze kamer raakt de zeer levendige underground-cultuur het atelier in de vorm van straatkunst en graffiti, gemaakt door Bart van Kervink van Zeeland Graffiti. Bart geeft workshops en versiert saaie muren en objecten met zijn grootste talent. Buiten heeft Bart een muur van oude spuitbussen gemaakt, waar hij zijn kunsten aan u vertoont. Erwin de Visser, zijn passie voor surfen en de zee, zorgt ervoor dat hij vaak in de gelegenheid is om de zee vanuit de zee vast te leggen middels fotografie. U vindt deze foto's verspreid over het atelier. Cliff Baker creëerde de schedel boven de Domburgse kerk en de o zo bekende watertoren, gecreëerd door Bart van Kervink. Het zilverwerk dat u hier ziet komt van meestersmid Rolfs of Roelofs. De meester is tevens bezig met de ontwikkeling van een sieradenlijn ter ere van het 1-jarig jubileum van Atelier 8A. En dan presenteer ik graag aan u mijn muzikale creatie. Dit is Memorabilia. En ik kan me niet echt heugen wat ik heb gedaan in mijn leven nog voordat ik heb was opgestaan. En ik wil niet echt beseffen wat ik nog moet doen. Als ik even denk aan vroeger wil ik terug naartoe. En nu wil ik graag verheugen op wat komen gaat. In mijn leven niet alleen meer, ik heb jou ernaast. En ik heb nu wel besef wat ik voor je moet doen. Als ik droom over de toekomst denk ik niet aan toe. Ik heb zoveel herinneringen. Van vissen vangen op open zee tot kibbeling. En van een zwembad in de voortuin. Zorgeloos leven met een fortuin. Tot weggestopt, geen cent te spenderen. Een kind dat moet werken en verder niks mag leren. Achter kippen aanrennen is het enige plezier tot. Wij zijn gewend dat eten binnen het kwartier komt. Shit, de wereld is zo zwart-wit. En grijs gebied is verboden als je wat wilt. Zijn we blij als er nog wat meer van dat dikt. Hij wordt al blij als hij even met zijn kat speelt. Het is fijn om genegen door het leven te gaan. Dus jij wordt blij van liefde, jonkel of absint. Ik word blij als ik boven mijn beats maak. Als iets rijmt of als vrienden om nieuwe muziek vragen. En ik kan me niet echt heugen wat ik heb gedaan in mijn leven nog voordat ik heb was opgestaan. En ik wil niet echt beseffen wat ik nog moet doen. Als ik even denk aan vroeger wil ik terug naartoe. En nu wil ik graag verheugen op wat komen gaat. In mijn leven niet alleen meer, ik heb jou ernaast. En ik heb nu wel besef wat ik voor je moet doen. Als ik droom over de toekomst denk ik niet aan toe. Wat ik heb gedaan, is opgestaan. Wat ik nog moet doen, wil ik terug naartoe. Op wat komen gaat, ik heb jou ernaast. Wat ik voor je moet doen, denk ik niet aan toe. Komt u mee naar de hal? De 2 kleine kamers rechts van u zijn de rustruimte en een nieuwe media-werkruimte. Later kunt u deze kamers rustig bekijken. We lopen nu verder richting de keuken.
De keuken. De ruimte met de authentieke diepzwarte tegelvloer is nu thuisbasis van een meesterwerk van Alain Balleur. Dit werk heeft hij aangeleverd bij het Rijksmuseum in Amsterdam tijdens het Rembrandtjaar. De bank die hier staat is een geweldige plek om het werk goed op u in te laten werken. Wellicht zijn ze u opgevallen. De tafels met eerste kwaliteit Italiaans marmer. Sidney Graf vormt deze tafels elk uniek met de hand. De voet is massief acaciahout en herkenbaar aan de draaiende beweging. Ook zijn een aantal van Sidney's foto's te zien verdeeld over het atelier. Op de spiegel ziet u de gezichten van de leden van het collectief. Tevens vindt u hier onze contactgegevens. Vanuit de keuken heeft u de mogelijkheid om de meest bijzondere plek van Atelier 8A te betreden. Dit is namelijk de kraamkamer. De geboorteplek. Het meest kwetsbare en veilige gedeelte van ons mooie atelier. De werkplek. Deze ruimte is verbonden met de keuken via het smalle halletje, herkenbaar aan de rode vloerbedekking. Deze ruimte was vroeger de douche van het appartement. Loopt u mee het smalle halletje in door naar de werkplek? Welkom in de enige niet geïsoleerde en niet verwarmde ruimte van Atelier 8A. Hier wordt gewerkt en gezwoegd door Michael Johannes Kluin. Als u de deur waardoor u zojuist binnenkwam even dicht wilt doen, ziet u de to-do-list en de huisregels binnen deze werkplek. Door deze regels ontstaat er een veilige haven voor een ieder die daar behoefte aan heeft. De 7 focuspunten zorgen voor visie binnen het collectief en ver daarbuiten. Allereerst presenteren we ons als een nieuw elan, een frisse nieuwe energie. Punten 2, 3 en 4 zijn reuse, reduce en recycle. Punt 5 en 6 zijn open source en shared economy. Mooie termen van de 21ste eeuw met internationale erkenning en herkenning. Focuspunt nummer 7, noblesse oblige, is een oud Frans gezegde dat letterlijk wordt vertaald als adeldom verplicht. Zowel in het Nederlands als in het Engels wordt dit gezegde onvertaald gebruikt. Tegenwoordig wordt daarmee bedoeld dat een vooraanstaande maatschappelijke positie bijzondere verplichtingen met zich meebrengt. Neemt u gerust even de tijd om deze artistieke werkplek op u in te laten werken. Tevens bieden wij u de mogelijkheid om de overige ruimtes en alles dat niet aangesproken is tijdens deze gesproken tour, zoals verschillende schilderijen en foto's, nog even te bekijken. Let u wel op de bel. Helaas zijn wij in de tijd begrensd door de COVID-19-maatregelen en zullen wij door middel van de bel u erop attenderen dat het tijd is om de studio te verlaten om zo plek te maken voor de volgende bezoekers. Bij deze willen wij ook gebruik maken van de gelegenheid om u te bedanken voor uw bezoek. Hopelijk heeft deze uw zintuigen geprikkeld. Mocht u uw blijk van waardering willen uiten in de vorm van een gift, dan vindt u beneden bij de uitgang de mogelijkheid om te doneren. Ook daarvoor is onze dank uiteraard zeer groot en u draagt bij aan de doelstellingen van dit initiatief.